Hoi, ik ben Fenna. In deze video wil ik je een korte introductie geven van Pace. Naast me zit Maarten, hij wil er soms wel eens doorheen praten. Hallo, ik ben Maarten. Fenna, bedankt voor je warm welkom. Pace staat voor Project Administration and Collaboration Environment. In feite administreert en beheert Pace technische informatie van de projecten en biedt tevens voorzieningen om samenwerking tussen de verschillende disciplines mogelijk te maken. Pace is al tientallen jaren in gebruik en bevat zeer veel informatie van de projecten die in de loop der tijd uitgevoerd zijn of nog onderhanden zijn. Het maakt voor Pace niet uit of het nu om een jacht, een werkschip of een defensieschip gaat. Hier wat voorbeelden van jachten in Pace. Ook wat voorbeelden van speciale werkschepen. En natuurlijk ook van defensieschepen. Al dit soort schepen en onze projecten hebben vaak behoefte aan dezelfde soort technische data, documentatie en wijzigingenbeheer. Pace ondersteunt de samenwerking tussen de verschillende disciplines, van groot belang omdat we systemen ontwerpen, integreren, installeren en in bedrijf stellen aan boord van schepen. Hoezo samenwerking? Op wat voor vlak dan? Nou, zo is bijvoorbeeld de samenwerking tussen engineering en uitvoering aan boord zeer essentieel. Dit zijn vaak parallelle processen die goed beheerd moeten worden. Stel dat engineering het ontwerp wijzigt, dan zal uitvoering aan boord dit ook moeten weten en wellicht reeds geïnstalleerde apparaten of kabels aan moeten passen. Pace zorgt ervoor dat de verschillen tussen ontwerp en installatie aan boord goed beheerd kunnen worden en ook inzichtelijk worden gemaakt. Tevens biedt Pace functionaliteit voor het maken van werkpakketten voor uitvoering en productie en het afmelden van werkzaamheden, onder andere via het inscannen van een barcode van een bepaald object. Een groot voordeel van Pace is dat alle projectmedewerkers beschikken over gemeenschappelijke data. Pace biedt namelijk een gemeenschappelijke en consistente bron waar de medewerkers projectinformatie kunnen opvragen, maar ook kunnen invoeren en aanpassen, mits hiervoor rechten zijn toebedeeld aan de gebruiker. Nadat Pace opgestart is, wordt het navigatiescherm getoond met een overzicht van de bedrijven waar de gebruiker toegang tot heeft. Ieder bedrijf heeft dezelfde opbouw in het navigatiescherm. Laten we als voorbeeld bedrijf E200 bekijken. Als we dit bedrijf openklappen, dan zien we een aantal mappen. Ik zal ze kort introduceren. Bij ieder bedrijf vinden we overigens dezelfde mappen terug. Bovenaan is de map met projecten zichtbaar. Hier worden alle projecten getoond die zijn toegekend aan dit bedrijf en waar de gebruiker rechten voor heeft. Ik kom later terug op deze projectenmap, daar gaan we wat uitvoeriger naar kijken. Vervolgens de map met de artikelen. Hier worden artikelen getoond die door alle projecten in het bedrijf gebruikt kunnen worden. Dit zijn de bedrijfsartikelen die door artikelbeheer beheerd worden en worden verrijkt met technische data. Het betreft hier in feite de standaardartikelen. Projecten kunnen echter ook in het project artikelen registreren. Dit zijn de zogenaamde projectspecifieke artikelen. Het gebruik van bedrijfsartikelen verdient, zoals je zult begrijpen, de voorkeur boven projectspecifieke artikelen. De volgende map betreft de bedrijfsdocumenttypes. Deze documenttypes zijn als standaard gedefinieerd om te gebruiken in de projecten van het bedrijf. De gedefinieerde documenttypes dienen gekopieerd te worden om bijvoorbeeld bij de start van een nieuw project te kunnen gebruiken. Bij de documenttypes is aangegeven of er een Pace of Office template beschikbaar is. De volgende map betreft software.
Hier worden software-applicaties getoond die door alle projecten in het bedrijf gebruikt kunnen worden. Denk bijvoorbeeld aan dezelfde backup software die door veel projecten gebruikt wordt. Onder de software-map wordt de map met de uitgegeven software getoond. Hier staan de versies van software-applicaties die door alle projecten in het bedrijf gebruikt kunnen worden. En tot slot de map met de gebruikers. Hier worden de gebruikers vermeld die leesrechten hebben voor alle projecten in het bedrijf. Later meer over gebruikersrechten. Oh, dat is goed om te weten, ik kan dus niet alles zomaar zien in Pace. Ik moet overal rechten voor hebben, trouwens vanuit veiligheid en klanteisen wel begrijpelijk.